Goedemorgen. De tekst van vandaag is Jesaja 32 vers 9 tot 20. Ik lees vers 14 tot 20. Het zal helemaal stil zijn in Jeruzalem. Die sterke stad zal door iedereen verlaten zijn. De muren en torens zullen voor altijd verwoest zijn. Dan leven er alleen nog koeien en wilde ezels. Maar zo zal het niet blijven. Want de Heer zal zijn geest aan de Israëlieten geven. Dan zal de woestijn weer een tuin vol bomen worden. En in het land zal weer eerlijk recht gesproken worden. En als er weer eerlijkheid en recht is, zal er vrede komen. Overal in het land zal het rustig zijn. En de mensen zullen zich weer veilig voelen. Maar het land van Israëls vijanden zal door hagel verwoest worden. Hun steden zullen instorten. Het volk van Israël zal veilig zijn in Jeruzalem. Ze zullen er rustig kunnen wonen, er zal vrede zijn. Dan zijn de Israëlieten gelukkig, want ze kunnen zaaien in de buurt van water en hun koeien en ezels vinden overal gras. Mensen leven zorgeloos, maar de oogst, symbool van vreugde, mislukt. Er is reden voor verdriet en inkeer. Soms vluchten we in feestgedruis en vergeten wat er echt toe doet. Nu we toeleven naar kerst, is onze feestvreugde soms ook een vlucht. In vers 15 kantelt het beeld. Niet schuldgevoel, maar Gods geest brengt verandering. Zie je het voor je? Een dorre vlakte die opbloeit tot een oase van recht, rust en vrede. Mag Gods geest ook in jouw leven iets nieuws laten groeien?